Extra Journaal wordt u aangeboden door Banco di Caribe, die met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp presenteert. Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het nieuwe belastingkantoor goed is beschermd. En dat is een reactie van het belastingkantoor zelf op opmerkingen die in de media waren verschenen over dat er een vermeend gebrek aan veiligheid in het nieuwe gebouw zou zijn. Dat is niet waar, benadrukt de dienst. Het gebouw voldoet aan vrijwel alle vereisten van de brandweer. Er is meer dan 2,7, bijna 2,8 miljoen gulden geïnvesteerd in brandveiligheidsmaatregelen. Onder meer door de installatie van 4 noodtrappen, uitbreiding van het aantal uitgangen, voldoende brandblusapparatuur, brandwerende rolluiken, volledige omheining van het terrein en een portiersloge die 24 uur per dag is bemand. Het is natuurlijk actueel omdat de Belastingdienst jaren geleden in de brand is gestoken en daardoor jarenlang niet in het gebouw gewerkt kon worden. Nu kan dat weer en er is dus heel veel in geïnvesteerd om te zorgen dat er niet weer brand kan uitbreken. En als het uitbreekt, dat het dan niet weer zo'n enorme schade aanricht. Zoekhonden speuren naar Wilfrido Florentina. Sinds 22 augustus van dit jaar is Wilfrido Florentina spoorloos. Hij ging toen uit zijn huis in de Caia Abrahams. En hij is niet meer teruggekeerd. Familieleden zoeken naar hem. Er wordt hulp geboden. Er zijn inmiddels in de omgeving van Santa Catarina enkele persoonlijke spullen van de man aangetroffen. Waaronder zijn bril en petje. En nu zijn er dus van de stichting Signi Zoekhonden 3 mensen met speurhonden op Curaçao aangekomen om te zoeken, om erachter te komen waar Florentina is. Nationale dialoog over AOV. De Curaçaose regering organiseert deze week op dinsdag 23 september tussen 7 en 9 uur 's avonds een nationale dialoog over de algemene ouderdomsverzekering, oftewel AOV. Het is de eerste van een reeks van 6 dialogen over de toekomst van het AOV-systeem. Er zal worden gesproken door Miguel Jackson van het ministerie van Financiën en door Jean de Boer van het CBS. Verder zijn minister van Financiën, de minister van SOAW en Shavni Vierbergen van SVB aanwezig. Het is alleen voor mensen die zijn uitgenodigd. De rest van de bevolking kan het bekijken via de Facebookpagina's van de ministeries en ook bij verschillende media zoals Tele Curaçao en TV Direct is het te zien. 8 homostellen getrouwd op Curaçao. Tot nu toe zijn er 6 vrouwelijke paren en 2 mannelijke paren in het huwelijk getreden bij de burgerlijke stand, oftewel Crunchy. Dat is een antwoord gegeven op Sheldry Osepa van de PNP. Die wilde weten hoeveel mensen gebruik hebben gemaakt van de wijziging. Want sinds vorig jaar is het mogelijk dat mensen van hetzelfde geslacht op Curaçao ook in het huwelijk treden. Hoeveel mensen dat hebben gedaan? In totaal dus 8 in het afgelopen jaar. Om een idee te geven, in 2024 werden in totaal 451 huwelijken voltrokken. En wie wil weten hoeveel echtscheidingen, dat heeft de minister ook laten weten. Vorig jaar gingen 305 paren uit elkaar. Geen van de stellen die gehuwd is op basis van de uitspraak van de Hoge Raad, dus mensen van hetzelfde geslacht, is gescheiden. Maar ja, dit is ook pas sinds een jaar mogelijk. Overheid gaat verder met schoonmaakcampagne. Minister van Gezondheid, Natuur en Milieu, Javier Silvania, heeft afgelopen zaterdag de bevolking opgeroepen om dit jaar meer vuilnis te verzamelen dan in 2024. Toen werd er door de hele bevolking meer dan 24 miljoen kilo vuilnis verzameld. Afgelopen zaterdag op Wereldschoonmaakdag is de regering van Curaçao, het ministerie van GMN, gestart met de 2e editie van de schoonmaak- en bewustwordingscampagne Tibo, Pabo, Kubo, van jou, voor jou, met jou. Dat duurt tot en met 7 december en in heel veel wijken zullen gratis afvalcontainers worden geplaatst. Curaçao Cleanup, een groot succes. Dat heeft ook te maken met de Wereldschoonmaakdag, de 13e editie van de grootste nationale schoonmaakactie van ons land. World Cleanup Day was een groot succes. Er hebben veel vrijwilligers zich aangemeld.
Op vrijdag 19 september meer dan 1100 en op zaterdag meer dan 1200. En dat is een flinke hoeveelheid mensen die mee hebben gedaan, waaronder duikteams, 174 duikers die meer dan 1300 kilo afval uit zee hebben verwijderd. Het is een mooie, goede en goed georganiseerde dag geweest. Nieuwe vuilnisbakken in Punda. Nog meer nieuws over vuilnis, maar de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning heeft dit weekend laten weten dat er nieuwe afvalbakken zijn geplaatst in het centrum van Punda. Deze zijn op strategische locaties geplaatst, zodat iedereen zijn of haar afval kan weggooien en de binnenstad er netjes uit blijft zien. Nou, daarmee zijn we aan het einde gekomen van de eerste 7 nieuwsberichten. We hebben nu een break en dan heb ik meer nieuws voor u. Banco di Caribe presenteert met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp. Ontworpen met uw gemak in gedachten. Download de app vandaag nog in de App Store of via Google Play. Het nieuwe app-icoon is te herkennen aan de oranje kleur met het Banco di Caribe logo in het wit. Voor meer informatie over registratie kunt u terecht op www.bancodicaribe.com of op de Facebookpagina van Banco di Caribe voor een duidelijke stap-voor-stap instructie. Klanten kunnen ook bellen naar 432 3555 voor ondersteuning of langskomen bij een van de Banco di Caribe vestigingen. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Bonaire, want de cruisepassagier die vorige week is verdwenen is nog steeds niet terecht. En er zijn heel veel speculaties ontstaan, want het gaat over Jessica Collins. Zij heeft onder de naam Jessica Lee Collins een boek geschreven over de slachtoffers van Jeffrey Epstein. De man die vele, vooral minderjarige meisjes, seksueel heeft misbruikt. Werd gelinkt met heel veel hoge plaatsen in de Amerikaanse politiek, waaronder president Donald Trump, en uiteindelijk zelfmoord heeft gepleegd. Nou, deze Jessica Lee Collins is de vrouw die dat boek heeft geschreven, zelf een slachtoffer is van Jeffrey Epstein. En dat zorgt ervoor dat er op social media heel veel conspiracies, allemaal samenzweringstheorieën de ronde doen over waarom net zij verdwenen is. Er zijn inmiddels foto's bekendgemaakt van de vrouw vlak voor ze uit de cruiseschip ging. Toen had ze een relatief grote rugzak bij zich. Ze had een grijze rugzak bij zich. Ze had ook haar paspoort en dergelijke bij. En ze is dus niet teruggekeerd. Een deel van haar koffers stond nog op de cruiseschip. Maar het is opmerkelijk dat de vrouw verdwenen is. En er wordt natuurlijk nu allemaal gespeculeerd of dat daadwerkelijk gepland was. De politie doet verder weinig uitspraken over de zaak. Mocht iemand haar aantreffen, dan wordt hij gevraagd dat te melden bij de politie. Schildpadden terug in zee gezet hier op Curaçao. Vrijdagochtend zijn tijdens een mooie ceremonie van de Sea Turtle Conservation een aantal zeeschildpadden teruggebracht naar zee. Het ging om schildpadden die eerder waren gered en in grote tanks in het Sea Aquarium werden verzorgd, totdat de situatie weer veilig genoeg was om ze vrij te laten.
De dieren werden allemaal tussen 26 en 30 april gered bij Boca Ascension en Wakawa vanwege de sargassumoverlast. Ze zijn medisch gecontroleerd en vervolgens naar Sea Aquarium gebracht. Daar zijn ze goed verzorgd en vrijdag konden 25 zeeschildpadden weer terugkeren naar hun natuurlijke leefomgeving. En dat gebeurde in een karavaan naar de noordkust van Curaçao. En het is mooi om te zien hoe de schildpadden één voor één naar buiten werden gedragen. Er werd afscheid van ze genomen en ze verdwenen weer in zee. En dan was er ook dit weekend het Winterfestival Curaçao. Zeer geslaagd, ondanks de extreme hitte. Mensen vonden het heel warm. Het was afgelopen zaterdag ook heel warm. Maar min of meer 1000 mensen waren aanwezig bij de 7e editie van het Wintertuin Curaçao Festival. Het is het literaire evenement van Curaçao, volledig uitverkocht. En mensen konden genieten van een bruisend programma van poëzie, spoken word, boekpresentaties, muziek, dans en experimentele kunst. Het was heel divers en de mensen die er geweest zijn hebben genoten. Dan gaan we tot slot nog naar het internationale nieuws. Want Peru heeft een zeer gewelddadig weekend van anti-regeringsprotesten achter de rug. Honderden anti-regeringsdemonstranten trokken dit weekend de straten van de Peruaanse hoofdstad Lima door. Raakten 18 mensen gewond, onder wie politieagenten en journalisten. De onrust in Peru suddert al maanden. Dat wordt aangewakkerd door een golf van georganiseerde misdaad en afpersingszaken. Uit opiniepeilingen blijkt dat veel mensen de regering van president Dina Boluarte samen met het conservatief gedomineerde parlement als corrupt beschouwt. Vorige week nog werd de toegang tot Machu Picchu, de iconische toeristische attractie, geblokkeerd door lokale protesten. Het is lang al onrustig in Peru en dat heeft er ook voor gevolgen dat veel toeristen niet meer naar het land toegaan. Maar op de beelden ziet u dat het er hard aan toe ging. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.